Oké, we gaan aan de slag met het liedje Savage Love. Zorg dat je hand ook op de goede plek staat. En wat is de goede plek? Nou, je pinky staat op de C. Je middelvinger staat op de A. Je wijsvinger staat op de G. En je duim staat op de F. Zo staan ze in de aanslag. Zie je hoe we hem wel anders staan? Zorg dat het een beetje gebogen is, zo mooi, zodat ze lekker spelen. Oké, nou gaan we aan de slag met de eerste twee maten. De eerste twee maten klinken zo. Zie je wat ik doe? C, G, F, A, C, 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 A, C, C, C. Die kun je ook op je blad terugvinden. Dan gaan we naar de volgende maat. En dat is de derde maat. En de derde maat is hetzelfde als je eerste maat. Let goed op. Zie je? Die herkennen we van onze eerste maat. Wat we dan doen, is schuiven we de hand een stukje op. En gaat je duim naar de G. En je middelvinger gaat naar de C. Dus dan krijg je het eerste stapje van de laatste maat. Zie je wat ik doe? Dus duim, middelvinger, vinger. Duim, middelvinger, vinger. En dan vervolgens voor het laatste stukje krijg je. Dat schuif mijn duim weer eentje op. Gaat hij naar de A. Dan naar de C. Dan naar de D. En dan weer terug naar de C. Dus de laatste twee maten zijn. Dan in zijn geheel krijg je dit. En dan kun je Savage Love spelen. Ik laat het makkelijker eruit zien als dat het is, maar ga er goed mee aan de slag en ga het oefenen en dan komt dat helemaal goed. Succes!